Verkiezingsdag was natuurlijk voor heel veel Nederlanders een bijzondere dag, maar voor François en Annie uit Hulst was die extra bijzonder, want zij vierden namelijk hun 65-jarig huwelijksjubileum. Wij gaan vandaag eventjes op de koffie en misschien komt de burgemeester ook nog wel even langs. We zijn al samen als baby. Ja, als baby. Heel hè? ons leven. Altijd. Maar hoe kwam dat zo dan? We zijn buren geweest vroeger. En mijn geboorte als baby moesten naar het bureau met ons. Hè. Haar moeder en mijn moeder. Dat was net na de oorlog. Hè, want we hebben de oorlog meegemaakt. Ja. En dan moesten ze naar Sint-Jansteen te voet met de wagen. En die gingen samen. Hè. En dan kwamen ze terug van het bureau. En dan gingen ze bij haar of bij mij moeder koffie drinken. En dan zakken ze in de box. Hè. Oh, dus jullie moeders waren beste vrienden eigenlijk? Oh, ja. Buren, gewone buren. Ja, dat was vroeger was dat meer dan nu. We waren goed bij elkaar, hè? Ja, Ja. ja, we kwamen bij elkaar. En we konden lopen, zijn we bij elkaar. We hadden niks na de oorlog. Zijn we gaan spelen met elkaar. We knikkeren al voor haar. Ja. En dan gingen ze touwtjes springen. En ik moest de touwtjes draaien aan de muur. Hè. En de meiden die sprongen dan met 2 of met 3. Hè. En mijn vriendin die was er ook altijd bij. Die is toevallig van die zomer overleden. Was ook altijd bij ons. Ja, maar uiteindelijk is het toch de vonk overgesprongen. Die is gewoon gebleven. Van je staf? En is, Oh ja. ja. Je zag hem meteen weer zitten. Ah, ja. En in de En box, hè? andersom ook. Ja, dat is echt van je staf gebeurd. Kijk, eigenlijk liefde op het eerste, een hele jonge gezicht. Ja, dat moet wel zo zijn. Ja. En als je nu dan naast je kijkt, ben je dan nog steeds een beetje verliefd? Oh ja, ja. Maar, dat is anders natuurlijk, hè. Maar ja. Jawel. Wel een goede Je voelt toch dat het anders is als je maar iemand die anders bij jou komt zitten als je. Hè? Ja. Dat is toch anders, hè? Ik heb ze in de tijd veel alleen gelaten. Oei. Ik heb internationaal gedaan. Oh, je werk veel weg geweest dus? Vrachtwagens veel geweest. Oh, ja. Altijd weg, hè? Hoe was dat voor u? Dat die zo vaak- Ja. Ja, dat was niet leuk altijd natuurlijk. Maar ja, je wordt er al gewend, hè? Ja. Je weet niet beter. Maar nu is die er altijd. Oh ja. Dus die heeft het goed Nu ingehaald. zeg ik soms wel eens gods, mijn leven en ze zit daar ook weer. Nee, maar dat gaat echt goed.